Tijdens de jaarlijkse lintjesregen, voorafgaand aan Koningsdag, heeft burgemeester Michiel Uit de Haag 12 inwoners van de gemeente Venray mogen verrassen met een koninklijke onderscheiding voor hun verdiensten voor de samenleving. En op Koningsdag werden de gedecoreerden nogmaals in het zonnetje gezet. Maar waarom krijgt u dan dat lintje? Nou, eigenlijk, dat weet wel iedereen. Bij Venray ben ik de bouwheer geweest. Dus alles zelf mee ontwikkeld. En dat is al jaren zo. Ik ben coördinator van de Vendeliers geweest vroeger. En dan regelden we alles om de wedstrijden heen. Kijk, ik heb heel veel voor de Pila's gedaan, heel veel jaren. Ben in 2000 gestopt met werken. En vanaf dat moment ben ik het vrijwilligerswerk ingestapt met heel veel voldoening. Maar er moet iemand zijn die u daarvoor aanmeldt. Ja. En wie was dat dan? Weten jullie dat? De schoondochter, ja. Schoondochter. Oh. Ja. Ik kende de persoon, kende ik absoluut niet. En de persoon kende mij ook niet. En dus gistermorgen heb ik pas mijn aanvrager ontmoet. Dat vind ik wel bijzonder. Ja, dat vond ik ook heel bijzonder. Dus ja, en hoe komt dan zoiets? De aanvrager is vorig jaar zelf geridderd. En dat was in Nijmegen. Toen is iemand van mijn vrouw, die werkt bij de gemeente en die is toen bij Huub op den Kamp op bezoek geweest. En zo is dat te sprake gekomen. Huub die fietst met een goede vriend van mij. En die hebben dat onder het fietsen denk ik bedacht. Van dan gaan we Harry in het zonnetje zetten. En zo is het gebeurd. Dus ik kende absoluut Huub op den Kamp niet. Nou, ik wil vrij zijn om te vragen hoe oud u bent. 90 jaar. 90 jaar. En bent u verrast? Ik ben erg verrast. We zijn gekomen gisteren, we wisten van niks. Helemaal niks. Dat zei je ook niet. Nee, het rare was, het mooie misschien ook wel, ik was aanvrager voor Mini Boersma. Die is ridder geworden. En dus ik werd naar het gemeentehuis gelokt om Mini op te vangen. Om rond 11:30. Dus ik was op tijd daar in de veronderstelling, ik vang Mini op. En ik kwam binnen het gemeentehuis en toen kwam de burgemeester Michiel Uit de Haag naar mij toe. Harry, kom jij eens even hier. En jij krijgt zelf een lintje.